Arie Boomsma maakte anderhalve week geleden bekend dat hij tegenwoordig plakband op zijn mond doet als hij gaat slapen. Zo forceert hij zichzelf om 's nachts door de neus heen te ademen in plaats van door de mond. Dat is volgens de fitnessgoeroe een stuk gezonder. Hij nodigt andere mensen uit om zijn voorbeeld te volgen. Wat een gekkigheid, vindt NPO-ster Gijs Groenteman. Hij vindt het maar een raar gezicht. Arie Boomsma tapet tegenwoordig zijn mond dicht om door zijn neus te ademen. Hij doet allerlei oefeningen en dan gaat hij slapen en dan doet hij een stuk plakband op zijn mond. Dat ziet er best wel griezelig uit, zegt hij in Teun Gijs Vertellen Alles. Teun van de Keuken, presentator van Keuringsdienst van Waarde, haakt daarop in en wijst erop dat het dichtplakken van je mond terwijl je slaapt levensgevaarlijk is. Het zou dus kunnen dat je opeens een verstopte neus krijgt midden in de nacht en dan ben je gewoon dood. Gijs vreest hetzelfde. Ja, dan stik je gewoon. Dan is het voorbij met Arie. Teun, ja, omdat het volgens hem heel ongezond is om door de mond te ademen, het is eigenlijk gezonder totdat je eraan doodgaat. Arie heeft zijn nieuwe plakbandhobby vorige week verdedigd in RTL Boulevard. Er zijn een paar dingen waar die tape voor helpt. Je krijgt niet meer zo'n droge mond, dus het is veel beter tegen gaatjes, veel beter voor je tanden. Je snurkt niet meer en je wordt ook veel frisser wakker, zei hij in het programma. Het is soms wel lastig als je kinderen onverwacht aan bed staan, aldus Arie. Het gebeurt wel eens dat mijn zoon of dochter wakker wordt in de nacht, ze aan bed staan en ik dan nog met dat ding op zit. Thank you.